Mijn naam is Thomas, ik ben van de Technische Universiteit en wij zijn hier met ons team Tech United. Oké, en wat kunnen uw robots? Onze robots zijn speciale voetbalrobots, dus voetballen is wat ze doen. En je doet mee aan de Robot Cup, wat is dat? Ja, van 26 tot en met 30 juni wordt in Eindhoven het wereldkampioenschap robotvoetbal gehouden. En ook ons team zal eraan meedoen. En vorig jaar zijn we daarin wereldkampioen geworden, dus we hopen ook dit jaar weer voor die eerste plek te kunnen gaan. Oké, dankjewel.